Opening jongerencentrum De Bie. Bijna 1000 jongens op Youth Cup SV Venray. Het is vandaag 2 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Het heeft wat tijd en moeite gekost, maar na jaren van omzwervingen is er weer een plek voor de Venrayse jongeren. Afgelopen zaterdag opende jongerencentrum De Bie de deur. Ik ga niet lang terugkijken op alles wat er gebeurd is voordat het gebouw er eindelijk stond. Het is een lange geschiedenis, af en toe een moeizame geschiedenis geweest. Politiek nogal wat discussies opgeleverd, maar uiteindelijk telt wat onder de streep tevoorschijn komt en dat is: het gebouw staat er. Het was de laatste officiële handeling die oud-wethouder Twan Jansen mocht verrichten. Het openen van jongerencentrum De Bie op Sportpark De Wiehe. Hij heeft de afgelopen jaren dit grote project onder zijn hoede als wethouder gehad. Het centrum is gebouwd in overleg met Venrayse jongeren. De gemeente, architect en bouwer hebben geluisterd naar de wensen van de jeugd. Twan Jansen heeft hoge verwachtingen van het nieuwe jongerencentrum, maar weet ook dat er door de jaren van afwezigheid hard gewerkt moet worden om de jongeren naar de nieuwe locatie te trekken. Ja, het is nog even beginnen aan een nieuwe traditie. We moeten niet helemaal op nul beginnen, maar wel echt het weer opbouwen vanaf het begin. We hebben gelukkig een hele enthousiaste club jeugdigen die nu het bestuur vormt en die de zaak trekt. Een geweldige beheerstichting die het gebouw hier beheert. We hebben nog wat begeleiding, dus we hebben echt alle goede hoop dat het echt een succes gaat worden. Maar het zal wel even bouwen worden. De organisatie van De Bie bestaat uit een beheerstichting en een jongerenstichting. De beheerstichting is verantwoordelijk voor zaken als onderhoud, inkoop en verhuur. De jongerenstichting zorgt samen met de jongeren voor een programmering en luistert goed naar wat de jongeren willen. Om de jeugd te bereiken wordt handig gebruik gemaakt van social media. Facebook is daar tegenwoordig nou het social media voor. Dus we hebben heel veel via Facebook vragen gesteld, een poll opgesteld met meerdere antwoorden. Maar net als bijvoorbeeld het Rijland College hier om de hoek, hebben we ook enquêtes gehouden over wat de jeugd graag hier wil zien. We zitten hier tussen de jongeren, dus het is niet moeilijk om ze te bereiken. De Bie heeft natuurlijk ook te maken met de verhoging van de alcoholleeftijd. De jongeren die het centrum bezoeken en onder de 18 zijn, mogen geen drankje nuttigen. Daarom wordt er goed nagedacht over hoe een bezoekje aan De Bie ook interessant blijft zonder alcohol. Ja, dat is natuurlijk de sport. Om dan nu toch de jeugd te prikkelen zonder de alcohol. We zijn streng op beleid. We hebben de ID-swipers vanavond erbij bijvoorbeeld. Maar je kan denken aan alcoholvrije cocktails. Een feestje hoeft niet leuk te zijn om alcohol te hebben. We willen hier gewoon echt de sfeer meer laten gelden als de alcohol natuurlijk. Zaterdagavond organiseerde De Bie een eerste feest voor de jongeren. En dat was een succes. Er waren in totaal zo'n 600 jongeren op het openingsfeest afgekomen. Volgende week zaterdag organiseert De Bie een Ladies Night. Aankomend weekend houdt Brandweer Venray een open dag. Dit wordt gedaan in het kader van het 300-jarig bestaan. Een van de activiteiten is Lego Incidenten City. Een mini-rampenstad waarin meer dan 100.000 steentjes zijn verwerkt. Bezoekers kunnen meedoen aan een wedstrijd. Dit is een prijsvraag waarbij de mensen de 23 incidenten in de Lego-stad moeten vinden. Voor de 9e keer organiseerde SV Venray het afgelopen weekend de Youth Cup. Een toernooi voor jongens-jeugdteams uit binnen- en buitenland. Dit jaar waren er ook weer veel teams in Venray neergestreken om mee te doen aan het voetbaltoernooi. Nou, we hadden 73 teams uit 4 landen, of 3 landen eigenlijk, als ik Nederland meetel 4 landen. Maar we hadden Duitse teams, we hadden Belgische teams en we hadden Engelse teams. En ik denk dat we in totaal een 1000 voetballers hier hadden. En met dat grote aantal deelnemers kan wel van een succes gesproken worden. En dat succes komt volgens de organisatie voornamelijk door het feit dat de Youth Cup een meerdaags toernooi is. Ja, ik denk dat omdat wij een 2-daags toernooi draaien, die heb je niet zo heel erg veel, waarbij ook overnachtingen geregeld worden. Dus ik denk dat dat eigenlijk onze succesformule is. We hebben teams die komen al 6, 7 jaar, ieder jaar komen die naar ons toe, naar ons toernooi toe. Er zijn zelfs clubs die eigenlijk vandaag een bekerfinale hadden moeten spelen. En ze hebben de kinderen laten kiezen, wat wil je? Wil je liever de bekerfinale voetballen of wil je op toernooi in Venray? En ze kiezen voor toernooi in Venray, dus dat is voor ons alleen maar een compliment.
Natuurlijk deed ook de jeugd van SV Venray mee aan het toernooi. Zo ook Ivo en Jesse, allebei spelers van E1. Dit weekend is de Youth Cup geweest en jullie hebben daar aan meegedaan. Hoe was het dit weekend? Leuk. Wat vond jij ervan? Ja, ik vond het ook wel leuk, omdat we ook tegen het buitenlandse team moesten. En ja, dat vond ik wel leuk. Ja, want er waren mensen uit Duitsland, België en Engeland, heb ik gehoord. Kan je daar dan wel een beetje mee praten? Als je het leert op school wel. Kan je een beetje Engels? Een beetje. En heb jij ook afgelopen weekend met die Engelsen en Duitsers ook gezellig gehad? Denk het. Ik weet niet of we het gezellig vonden. Maar het ging naast de gezelligheid natuurlijk ook wel een beetje om de prestatie. De jeugdteams van Venray hadden over het algemeen goed gepresteerd. En zo ook SV Venray E1. Er zijn 3 pools. En op zaterdag beginnen we dan in een van die pools. Dat is niet op sterkte ingedeeld eigenlijk. Maar ja, en als je daar eerste of tweede wordt, kom je in de pool A. En derde of vierde in pool B. En vijfde of zesde in pool C. En ja, pool A is dan de beste. En wij waren eerste geworden. En daar in pool A waren wij dan tweede geworden. Na afloop van het evenement werden de prijzen uitgereikt aan de winnende teams. Volgend weekend staat het sportpark in het teken van de 10e Ladies Cup. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is al weinig wind en is het vrijwel onbewolkt. Morgenochtend is het droog en vrij zonnig. Er ontstaan enkele stapelwolken. In de middag wordt het zo'n 22 graden. Ik wens u nog een fijne avond.